Tragel zit al een aantal jaar in de rode cijfers. Gevaarlijk voor de toekomst van de gehandicaptenzorg in Zeeuws-Vlaanderen. Dus moest er iets gebeuren. Maar zowel qua financiën, maar ook in het kader van kwaliteit van onze dienstverlening. En verder in deze uitzending. Bewoner uit gebrand huis opgepakt. En welke rapportcijfers de stations krijgen. Goedenavond. Zorgorganisatie Tragel slaat een nieuwe weg in. En dat heeft alles te maken met de financiële situatie van de grootste zorgverlener in Zeeuws-Vlaanderen voor mensen met een verstandelijke beperking. De afgelopen jaren leed Tragel elk jaar gemiddeld 1,5 miljoen euro verlies. En daarom moet het anders. Directeur-bestuurder Hans Biesemans trof bij zijn aanstelling 2,5 jaar geleden een organisatie aan die er financieel niet goed voor stond. Om de toekomst van de gehandicaptenzorg overeind te houden, moet de organisatie veranderen. Dat doet Tragel onder andere door te besparen op de inzet van ZZP'ers. Dat mag sowieso niet meer vanuit de wet DBA, dus vanuit de overheid. Maar het is ook iets wat je gewoon niet wilt, omdat je uiteindelijk 2 keer zoveel kwijt bent aan deze mensen en je het liever aan je eigen mensen besteedt. Op dit moment geeft de gehandicaptenorganisatie ongeveer 3 miljoen euro minder uit aan ZZP'ers. Maar het werk gaat door en dus moest Tragel op zoek naar meer eigen personeel. Wij zijn echt in staat weer om mensen aan te trekken. Eigenlijk een beweging die we hier maken in Zeeuws-Vlaanderen. Toch een ingewikkeld gebied wat betreft ontgroening en vergrijzing. Onze formatie is vorig jaar gegroeid en wel met 10 FTE. En dat is deels te danken aan Belgische zorgmedewerkers die de weg naar Tragel weten te vinden. Ook oud-medewerkers keren terug. En het afgelopen jaar was er veel interesse van zij-instromers. Mensen die opgeleid willen worden tot zorgmedewerker. Een ander aandachtspunt is het ziekteverzuim. Ruim 2 jaar geleden was dat percentage onder het zorgend personeel 12%. Dat betekent eigenlijk dat er 1 op de 8 mensen zit thuis op de bank. We hebben ook echt ingezet in meer leidinggevenden die dichter bij onze mensen staan, een betere band met ze hebben en dus ook veel beter kunnen inschatten wat er met medewerkers speelt. We zien, en daar ben ik trots op, dat we het verzuim nu toch in een 2 jaar tijd van 12 naar 10% zien teruglopen. Ook het beheer van het vastgoed is onderwerp van gesprek. En er is kritisch gekeken naar welke gehandicaptenzorg Tragel kan blijven geven. Aangeschoven is verslaggever Eva van der Welen. Ja, kritisch kijken naar welke zorg er gegeven gaat worden. Wat betekent dat? Ja, Tragel moet in de toekomst echt gaan kijken naar de zeer gespecialiseerde zorg. En dan hebben we het over complexe kindzorg en forensisch zorg. En dan gaat het bijvoorbeeld over mensen met een verstandelijke beperking die in de gevangenis hebben gezeten en moeten reïntegreren. Maar de directeur benadrukt dat het in dat geval maar om 2% gaat. Ja, en dan even terug naar die cijfers, naar het geld. Want is Tragel nu inmiddels uit de rode cijfers? Nee, nog niet. Ook dit jaar zullen ze nog een verlies hebben van 1 miljoen. Maar de directeur verwacht eigenlijk dat dat niet verder zal oplopen en dat ze dit jaar meevallers zullen hebben. En dan die jaren daarna? Ja, dan wordt het steeds wat positiever. Ze hebben ook wel wat spaargeld. Dus langzaamaan zal het beter worden. Maar de directeur benadrukt ook dat ze de komende 3-4 jaar echt moeten gaan investeren. Dankjewel, Eva. De politie heeft de bewoner van het huis in Vlissingen waar gisteren brand woedde gearresteerd. Het gaat om een 48-jarige man. Hij wordt ervan verdacht zijn huis in de binnenstad zelf in brand te hebben gestoken. Ook de schuur en een vlakbij geparkeerde auto gingen in vlammen op en dat zou de man ook gedaan hebben. Verder onderzoeken rechercheurs of hij iets te maken heeft met een aantal branden in dezelfde omgeving in de afgelopen tijd. De man raakte gewond bij de brand in zijn woning. Hij werd naar het ziekenhuis gebracht en daar werd hij gearresteerd. Zo kwam de carnavalsstoet vanmiddag Kloosterzande inrijden tijdens de allerlaatste officiële carnavalsdag van dit jaar. Tientallen wagens van groot tot klein reden mee onder het toeziend oog van honderden toeschouwers. Het is een beetje fris. We hopen dat het zonnetje zo doorkomt, maar ik denk wel dat het weer een mooie middag gaat worden. Nog 1 laatste dag genieten dus en dat doet bij sommigen zeer. Ja, het is jammer.
altijd gezellig. Ja, een beetje kut nog, maar het zou nog iets langer moeten gaan. Ja, mag nog wel een weekje doorgaan. Ja hoor, voor mij wel. Maar ja, het zit er nu wel echt op voor carnaval dit jaar. En dat betekent bijkomen. Ik heb zondag het laatste biertje gedaan en ik ben de afgelopen dagen alweer een beetje hersteld. Morgen gewoon weer werken en dan begint het normale leven weer. Het treinstation van Capelle-Bieselingen wordt door reizigers het beste gewaardeerd van alle Zeeuwse stations. Blijkt uit onderzoek van de NS. Het station van Rilland-Bad is in het afgelopen jaar het sterkst gestegen in de waardering. Lekker klein, makkelijk. Het is wel fijn dat we het hebben. Wat voor cijfer zou je het geven? Een 7. En daarmee zit hij aardig in de buurt, want het station wordt gewaardeerd met een 7,1. Een half punt hoger dan in 2024, terwijl het in 2022 nog een van de slechtste stations van het land was. En dan vraag je je misschien af, wat is hier dan het afgelopen jaar veranderd? Nou, helemaal niks. Volgens de NS wordt de stijging veroorzaakt door een groter veiligheidsgevoel, doordat handhavers vaker surveilleren. Het station Capelle-Bieselingen is voor het 5e jaar op rij de favoriet van de treinreiziger. Het station krijgt een 7,7, 1/10 hoger dan in 2024. Ik vind het wel netjes. Het is mooi opgeruimd en het ziet er leuk uit. Het ligt heel centraal. Het wordt altijd keurig onderhouden. Je kan makkelijk je auto kwijt, je kan makkelijk je fiets kwijt. Het is allemaal heerlijk. Wat is de reden dat je hier bent? Ik ben per ongeluk op de verkeerde trein gestapt. Waar moet je eigenlijk naartoe? Ik moet terug naar Middelburg. En dat is pech, want in tegenstelling tot dit station is dat van Middelburg met een 5,9 het slechtst gewaardeerde station van Zeeland. Burgemeester en wethouders van Middelburg zeggen dat ze de zaak rond de geschorste gemeentesecretaris zelf ook niet goed kunnen uitleggen. Het is een opmerkelijk antwoord op kritische vragen van de oppositie over het ontslag van de gemeentesecretaris. Van de kantonrechter moet de gemeente maximaal 6 ton schadevergoeding betalen aan gemeentesecretaris Aart van der Brink, omdat ze hem wilden ontslaan terwijl er geen dossier lag dat hij niet zou functioneren. Volgens de kantonrechter heeft de gemeente ernstig verwijtbaar gehandeld. Burgemeester en wethouders wilden van de gemeentesecretaris af omdat hij een dwarsligger zou zijn. Zelf zegt hij dat hij het alleen maar opnam voor ambtenaren die botsten met het college. Hij was toen al 18 jaar de hoogste ambtenaar van Middelburg en had alleen maar goede beoordelingen gehad. Ik praat erover verder met Ariane Laforte, want jij volgt deze zaak. Dit is toch wel echt heel opvallend, hè? Dat je je eigen besluit niet uit kan leggen. Ja, inderdaad, als je kijkt naar de beantwoording van deze raadsvragen van oppositiepartijen, ja, dan praat het college voornamelijk over de toekomst en maakt ze niet duidelijk waarom ze nou zo'n gemeentesecretaris ontslaat zonder dat er een dossier ligt. Hè, met alle gevolgen van dien, maximaal 6 ton schadevergoeding en het predicaat ernstig verwijtbaar handelen. Ja, en dan staat er, het is aan inwoners en ook aan uw raad moeilijk uit te leggen. Ja, als je je eigen beleid moeilijk kan uitleggen, dan komt dat toch wel heel ongelukkig over. Hè? Net als die andere ongelukkige uitspraak van burgemeester Yvonne van Maastricht. Hè, na afloop van de uitspraak van de kantonrechter. Geld speelt geen rol. Hè? In de antwoord op de raadsvragen staat hier nu dat het college betreurt dat daardoor het beeld ontstaat van die 6 ton. Ja, dat interesseert ons niet zoveel. Nee, zegt het college in de beantwoording. Ja, we wilden alleen aangeven dat geld in deze zaak niet het allerbelangrijkste is. Hoe gaat dit nou verder? Nou, de partijen die ik heb gesproken, die zeggen niet tevreden te zijn met de beantwoording van deze raadsvraag. En ze zeggen we gaan de kwestie opnieuw aan de orde stellen in de komende raadscommissie Algemeen Bestuur. Begin maart is dat. Er zit nog een staartje aan dus. Dankjewel, Ariane. De wens was er al jaren, maar voetbalvereniging Kloetingen krijgt volgend jaar dan toch echt een nieuw clubgebouw. De op één na grootste voetbalclub van Zeeland is al een tijd uit zijn jasje gegroeid. En dat zorgt voor de nodige uitdagingen, ook rond het sportpark zelf. Ik heb mee deze kantine helpen bouwen destijds nog. Hoe lang is dat geleden? Nou, ik durf het niet te zeggen, maar ik denk 40 jaar geleden ongeveer. Hier dan 2 rijen, ja. Hier 3 rijen. En dan komt er nu wat nieuws. Doet dat nog pijn? Nee hoor, nee. Wij zijn dit gebouw
heel lang uitgegroeid. Wat dat betreft waren we 10 jaar geleden eigenlijk al toe aan vervanging. Uiteindelijk in de algemene ledenvergadering werd het bekendgemaakt in begin december. En toen viel het me eigenlijk tegen hoe de reacties waren. Ik had zelfs het idee dat mensen iets hadden van... Aan de ene kant snap ik het wel, want we hebben de leden ook al die 6 jaar iets verteld... waar we niet concreet over konden worden. Maar ik zelf moet ook eerlijk zeggen dat ik af en toe wel eens in mijn arm knijp... om te zeggen van, joh, dat dit nu hier gerealiseerd gaat worden. Ja, dat is fantastisch. Waarom eigenlijk? Waarom is er een nieuw gebouw nodig? Nou, wij zijn gegroeid van een paar 100 leden naar 1200 leden. Nou, dan heb je gewoon ruimte nodig. Maar plannen alleen zijn niet genoeg. De financiering was jarenlang het grootste struikelblok voor het ambitieplan Westerlo-Park... dat in 2020 gepresenteerd werd. Kloetingen moet de nieuwbouw zelf bekostigen en kan dat ook nu. Het is ook een wens dat een sponsorclub niet verwijderd zit van de kantine waar de supporters zitten. We zijn uiteindelijk allemaal hier voor die club. We ondersteunen die club. En hoe mooi is het dan dat je allemaal in één gebouw wat supermodern is samen kan komen. Waarbij je ook nog eens een keer alle 3 de velden kan bekijken waar er dan gevoetbald wordt. De club proeft veel enthousiasme over de plannen. Maar de nieuwbouw lost een ander probleem dat al langer speelt rond het sportpark niet op. Ja, dat parkeren blijft wel een ding natuurlijk. Daar heeft iedere bewoner hier heel erg last van. Kijk, als je hier op zaterdag, zeker op zaterdagmorgen rondkijkt, dan is het hier niet leuk om hier te wonen. Inritten die geblokkeerd worden. Het hele Noordeinde is natuurlijk feitelijk onbereikbaar op zaterdag. Voor verkeer en parkeren is de club afhankelijk van de gemeente. Verschillende plannen voor extra parkeerruimte sneuvelden de afgelopen jaren. Daar is de gemeente nu druk mee doende om te zorgen dat daar toch op de piekmomenten wat extra parkeerruimte komt. Wat we nodig hebben is een overloopparkeerterrein op zaterdag met name. En ja, dat is een zaak die de gemeente Goes moet oplossen. Is dat een lastige zaak eigenlijk? Ja, want waar ga je dat dan neerleggen? Hè? Waar gaat u dat neerleggen? Ja, precies. Waar leggen we dat overloopterrein neer? Ja, daar zijn we nu wel een heel eind uit. Dus nu is het een kwestie van met de grondeigenaren praten van hoe kunnen we komen tot een goede deal. Het parkeren gaat nooit een dikke 8 worden hier. Laten we hopen dat dat een 7 kan gaan worden. En als wij dan dit mooie gebouw hier kunnen realiseren, dan denk ik dat we allemaal heel tevreden kunnen zijn. De gemeente hoopt de parkeerproblemen rond het Westerlo-park voor het einde van dit jaar opgelost te hebben. En het nieuwe clubgebouw zou in september 2027 klaar moeten zijn. Het was vandaag wisselvallig. Best een gure dag met buien, soms af en toe wat zon. Het werd een graad of 6. Morgen blijft het de hele dag droog met geregeld zon, maar het wordt wel vrij koud met 4 à 5 graden en een stevige oostenwind. In Sint-Jansteen woedt op dit moment een zeer grote brand in de Brouwerijstraat. De brandweer roept omwonenden op om ramen en deuren te sluiten en uit de rook te blijven. Meer daarover vind je op onze website en in de app. En dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.